selectie. De Fox Terrier kort haar, de Fox Terrier ruw haar, de Welsh Terrier, dat komt bij de Bedlington en de Dandy Dinmont. We have five now, we have five. One more please, and that will be the Kerry Blue Terrier. En proficiat aan alle die deze ring verlaten. De Kerry Blue, als hij jong is, ziet hij echt zwart. En vanaf zijn 16e tot 18e maand begint hij langzaam maar zeker blauw te worden. Meestal achteraan op de hocks. En uiteindelijk belandt hij in die staalblauwe kleur die zo typisch is voor dit ras. De Dandy Dinmont. Heel speciaal met die knot op zijn hoofd. En voor de mensen die ooit het boek Ivanhoe gelezen hebben, daar komen er twee in voor. En de eerste heet Peppe en de andere heet Mustard. En dat gaat precies over dit prachtige terrierras met zijn grote ogen en zijn mooie knot boven op zijn hoofd. De Dandy Dinmont Terrier. En dit is de Bedlington Terrier. Mooi bijgewerkt zoals dat moet zijn. Met die typisch convexe rug. Een terrier tot in zijn teentjes, want dat moet u weten. Als u een terrier aanschaft, heeft u veel hond in een klein pakje. De Welsh Terrier komt uit Wales, Zuidwest-Engeland. En deze komt meer bepaald uit... It's coming from the north of Wales, Snowdonia. There is his origin. De Welsh Terrier. En dan krijgen we de Fox Terrier. Deze maal in ruw haar. Hij bestaat in twee variëteiten. Met hun heel typische verschijning en hun heel typisch gangwerk ook. Staart mooi in de lucht. En Fox is heel duidelijk. He is made to hunt the fox. En vooral is hij gemaakt om de fox uit de holen te graven. En heel dikwijls is het zo dat men de terrier zelf er dan achteraf ook moet uithalen. En dit is de kortharige variëteit. Beetje de standaard of het prototype van heel die terriergroep, de Fox Terriers, in de selectie. De ruwhaar Fox Terrier, de Welsh Terrier en de Dandy Dinmont. En graag uw applaus voor de drie prachtige honden die de ring verlaten. Zo, en wie zien we straks? Nee, morgen terug om mee te dingen naar Best in Show. Maar laten we beginnen met de derde plaats. De third place is voor de Dandy Dinmont Terrier. En de winner of Group 3 is de Welsh Terrier. En second, de Fox.